Mij is altijd beloofd dat met het stijgen van de jaren de mildheid toe zou slaan. Dat valt dik tegen, hè. Ik blijf met volle teugen haten, praten en schrijven, omdat ik niet anders kan. Ik ben gewoon voor niets goed, behalve voor dat. De wereld, Europa, België, Vlaanderen, ze laten zich nog altijd niet door mij dicteren. En nu ik ook nog eens op deze vervloekte leeftijd ben gekomen, 50 zeg, beginnen mijn vrienden en verwanten te vallen als vliegen. Al die neergang, al dat verlies. Waarom? Geen filosoof of pater of artiest die mij dat ooit verklaren kon. En leggen ze niet het loodje, die dierbaren van je, die beminde kameraden, die kompanen sinds je jeugd. En dan veranderen ze voor je ogen wel in klootzakken, hè? Idealen overboord, hersens op nul, alle stekels gladgestreken. Is dit nu de gezapige verdwazing die men kroont met scheldwoorden als maturiteit? Kijk, behalve schrijven heb ik niets geleerd van het leven. Behalve voorlezen. Het eigen werk. Ik zal eens uit iemand anders zijn werk gaan voorlezen. En het is meer janken en sissen en spuwen dat ik doe. Een schoonheidsprijs zal ik er nooit voor krijgen. Maar ik moet het eerste publiek toch tegenkomen dat niet verstaat wat ik bedoel. Maar dat is nog zo'n probleem. Ik doe verschrikkelijk mijn best. Ik doe altijd mijn best. Ook nu weer, woest. Dansen doe ik niet. Moppen tappen, dat is voor sukkels. Cabaret, voor losers. Zingen wil ik u niet aandoen. En als u dat allemaal niet bevalt, blijf dan gewoon weg. Blijf vooral weg. Maar aan wie wel komt, zal ik mijn ziel blootleggen. Het is een mooie, kwade, praatgrage ziel. Vol littekens en tatoeages. In de sierlijkste letters staan er woorden in gebrand als opstand en woede en voor de zoveelste keer waarom? Waarom? Ik doe wat in het moderne theater al lang niet meer mag. Ik geef mij. Ik ga ervoor. Ik smijt mij, al moest ik erbij neervallen. En zelfs indien dat gebeurt, dat neervallen zomaar, ergens in het midden van woest, dan zal ik, beloofd, nog altijd prachtig schuimbekken tegen de bühne slaan. En mijn stuiptrekken zal nog altijd lijken op het onverzoenlijke trappen naar ongevraagde huisdieren en voormalige geliefden. Trappen maar, schuimbekken, stuiptrekken. Omdat ik dus niet anders kan,